Jan van Angst, mag ik tatoeëren? Zeker. Je staat op de lijst bij Enkhuizen Vooruit. Waarom? Omdat ik vind dat een plaatselijke politieke partij, en dat, daar heb ik natuurlijk vroeger zelf ook altijd bij gezeten, meer kan brengen voor de gemeente als een landelijke politieke partij op dit moment. Ja, maar als jij een lid bent, je bent lid van de VVD. Ja. Waarom probeer je dan niet bij de VVD te komen? Ja, die zijn niet aan de deur geweest, Bert. Ja, ik bedoel, hadden ze toch een goede lijsttrekker gehad of een lijstduwer? Ja, maar ja, mensen maken keuzes. En deze partij die was al vroeg bij me gekomen, ook in het kader van coaching. En ik heb daar een goed gevoel bij. Het is een goede lijst met ook heel veel jonge mensen. Jonge mensen die bijvoorbeeld bij gemeentes werken, in het sociaal domein, die er heel veel over kunnen vertellen. Bij GGD's, in de horeca. Dus iedereen draagt ook zijn steentje bij. Het is niet de partij van de partijvoorzitter regelt het. Nee, we doen het met elkaar. Ja, het is een samenvoeging nu, hè? Het is een fusiepartij geworden? Nee. We hebben toen de tijd een nieuwe Enkhuizen gehad. Dat was een afsplitsing van Enkhuizen Belang. Daar heb ik vroeger bij gezeten. Daar ben ik een heel andere kant op gegaan. Dit is een nieuwe partij eigenlijk. Twee jongens die wel uit Nieuw-Enkhuizen gestapt zijn. En daar zijn meerdere mensen omheen gekomen. Ja. Je hebt een bestuurlijke ervaring. Je hebt bij de Gooise Meren was je wethouder. Je hebt nog een tijdje burgemeester geweest in Kocheland. Moeilijke gemeente Kocheland. Nee, een hele fijne gemeente om daar te werken. Vooral de organisatie, fijne gemeente. Een beetje... het familiegevoel vind je daar terug. Men leeft erg met elkaar mee en doet het ook allemaal samen. Het is ook een warm bad als je daar binnenkomt. Dat is gewoon zo. En wat je ook ziet is dat heel veel ambtenaren vanuit de regio, zo gauw er een plek vrij is in Kocheland, dan verhuizen richting het ambtelijke organisatie van Kocheland. Ja, dan doe je het gewoon goed. Gooi ze maar straks, hè? Gooi ze meer. Ja. Moest je eraan wennen als Enkhuizer? Nee, want zij zocht een bestuurder die recht toe recht aan was. Dus ook zei van hoe het zit. Moesten in het kader van die fusie moest er een mega-operatie plaatsvinden in het kader van bezuinigen. Ja, dan kan je er niet te lang over praten. Dan moet je gewoon zeggen, jongens, dit is de richting. Zo gaan we het doen, anders gaan we het niet redden. Het mooiste van Gooisemeren is, en daar zouden we in deze regio nog heel veel van kunnen leren, een samenvoeging van vier lastige gemeenten. Bussum, Naarden, Vesting, Muidenberg, Muiden. Muidenberg, Muiden was één. Ook vier verschillende bloedgroepen. Maar als je nou vraagt van, en hoe is de fusie gegaan? Welke fusie? Nou ja, dan merken de mensen er in principe niks van. Maar je bent wel één grote gemeente geworden. Je bent er eentje van niet lullen maar poetsen. Ik ben eigenlijk een socialist, hè? Ja, nou, maar je hebt ook sociaal-liberalen, toch, of niet? Nooit gedacht om lid te worden van een progressieve partij? Ja, wel. Links, Partij van de Arbeid, SP? Nee, ik was lid van de Partij van de Arbeid. Ik heb ook wel een rare bestuurlijke carrière. Alleen de Partij van de Arbeid wilde toen de tijd niet dat je een dubbel lidmaatschap had. Dus ik heb in het kader van de legitimatieplicht voor de jeugd toen de tijd heel veel gelobbyd voor de PvdA, ook in de Tweede Kamer. Ja, en toen kwam dat erdoor en toen kreeg ik bij Riksbrug restaurant, ik zal het nooit vergeten, reed ik met de auto. Toen belde het partijbureau en die vroegen, hoe is het gegaan met de legitimatieplicht? Nou, ik zei, die hebben we erdoor gekregen. En de tweede was, ja, we moeten rayeren als lid, want je hebt een dubbel lidmaatschap. Nou ja, toen was ik klaar. Hetzelfde is ook bij de SP, hè? Want je kan niet lid worden van een plaatselijke partij. Nu met toestemming mag het wel, dus als je toestemming vraagt, dan kan het. Maar... Bij de Partij van de Arbeid? Bij de Partij van de Arbeid, bij GroenLinks mag het, maar je moet wel toestemming vragen. Nou ja, men is toen gekomen tot die keuze, ja. Misschien is dat in mijn voordeel, misschien is dat in mijn nadeel geweest. Ik ben een andere kant op gegaan. Ik denk dat ik een aardige bestuurlijke carrière heb gehad. Met 10 jaar hier in Enkhuizen. Niet de makkelijkste gemeente, maar wel de meest uitdagende gemeente. Ja, hoeveel kerkgenootschappen hebben ze hier wel niet, hè? 23 kerk hebben we, zeggen ze altijd, hè? Ja. Ja. Hey, en je doet nu op het ogenblik ook wat anders, hè? Huisvesting voor asielzoekers in de Zaanstreek. Nou, het zijn niet asielzoekers, het zijn de statushouders. En statushouders zijn mensen die wachten op het Nederlanderschap. En dat doe ik niet alleen voor de statushouders. Ik plaats er ook één op één spoedzoekers bij. Dus met andere woorden, wat wij proberen te doen is zo snel mogelijk tussenvoorziening, heet dat, woningen creëren. Waar aan de ene kant de spoedzoekers, dat is tante Annie die al jaren op een huis zit te wachten. Of een moeder met één kind die gescheiden is. Of een student of een leraar. En die plaatsen we naast de statushouders. Zodat je ook het sociaal cement in dat buurtje samen kunt maken. Vreemd, hè, hier het college in Enkhuizen, maar wel bijzonder. Het oude college of het nieuwe college wat eraan gaat komen? Wat er nu nog is. Ja, weet ik niet. Ik ken ze niet. Ik ken alleen Doris Luijks en de burgemeester. En de andere heet, geloof ik, Esther Heuting. Die ken ik niet. Nou, dat is een keuze die mensen maken. Ik ben
Ja, ik denk dat een bestuurder die wordt gekozen, niet alleen door de raad als wethouder of burgemeester. Je hoort gewoon tussen de mensen te staan en op straat rond te lopen. En dat mis ik gewoon. Kijk, ik had de bijnaam Jan Terras, maar ze wisten me wel te vinden. En ik had ook toen de tijd mijn spreekuur in de HEMA en ze wisten je te vinden. Ja. En als ik op de fiets was en ze vroegen wat, dan stapte ik gewoon af en dan vroeg ik wat het probleem was. En niet elk probleem is voor de gemeente. Je probeert ook te kijken van, kan ik die mensen doorverwijzen naar het sociaal loket of naar een woondienst of noem maar op. Dat zijn meerdere partijen. Ik bedoel, ik denk zelfs de SP, die gaat langs de deuren ook. En zijn ook op straat te vinden, bijna wekelijks. En Enkhuizen vooruit, eigenlijk als ik het zo hoor, ben je gewoon een SP'er. Nee, ik ben een politicus met een sociaal hart, laten we het zo noemen. Maar de SP gaat ook de straat op. En jij zegt zelf ook, ik stap af, ik praat met de mensen. Waarom doet Enkhuizen vooruit dat niet? Ja, Enkhuizen vooruit gaat dat zeker doen, want we zijn een hele nieuwe partij. We zijn net gekomen tot de ledenlijst en de kandidatenlijst. Vanaf volgende week zul je zien dat de sociale media en vooral op straat te vinden zijn. En we hebben afgesproken van het moet niet één keer rond de verkiezingen zijn. Je moet ook wijkbijeenkomsten weten te organiseren waarin je je laat zien binnen de buurt en vraagt wat is het probleem. En als je niet kan oplossen, dan moeten we ook eerlijker zijn. Dan moet je eens een keer nee durven te zeggen. En niet alles meenemen naar de zolder, want die ligt er tenslotte helemaal vol. Wees concreet, wees gewoon eerlijk. Maar als je nou op het plus zit, hè, als wethouder. Stel je voor dat het lukt hè, met een van de partijen die toch redelijk scoort in deze verkiezingen. Eigenlijk wordt de gemeente toch geregeerd door de ambtenaren. Ja, dat is zo kijk je van buitenaf. Vroeger was het adagium natuurlijk, een wethouder is maar een voorbijganger. Maar je moet proberen dat je die tandem wordt met die ambtenaar. En te kijken van wat is nou de maximale inspanning die we kunnen doen voor de burgers. En wat halen we er dan uit aan maximale rendement. Dus men moet niet alleen altijd kijken naar de ambtenaren, vergis je niet. In deze regio is er een leegloop van het aantal ambtenaren, omdat de grotere gemeentes, en dan kijk ik naar Horen, dan kijk ik naar Alkmaar, dan kijk ik naar Purmerend, die trekken alle jeugd weg. We kijken zo naar de Dijk en Kuizen Lelystad. Je bent zo in Lelystad, je bent zo in Almere, je werkt zo bij de provincie Flevoland. Ja, die leegloop die moeten we tegen zien te gaan. En daar had ik het net over Kocheland. Probeer een goed werkgever te zijn, zodat mensen daadwerkelijk ook blijven binnen je gemeente. Ben je voorstander van een fusie? Ja, morgen. Maar dat heb ik altijd al geroepen. Alle drie gemeentes zijn in principe te klein om daadwerkelijk wat te kunnen betekenen. Dan heb je één burgemeester, dan heb je vier wethouders, dan heb je één gemeentesecretaris, dan heb je één raad. Scheelt je geloof ik 2 miljoen op jaarbasis. Nou, dan komen we nu minimaal altijd tekort. En ik heb het wel eens met een andere wethouder gehad. En dan zei ik altijd van, die was tegen fusie. Maar vertel nou eens eventjes. Je woont in Lutjebroek. Je hebt je voetbalvereniging. Je hebt de Paus. Je hebt de Wurf. Je hebt alles. En je woont nog steeds in Lutjebroek. Terwijl het Stedenbroek is. Dan is die fusie toch geslaagd. Zo hebben de ChristenUnie eigenlijk een voorstel gedaan. Hè, om een andere verdeling te maken. Wat dacht je toen je het zag? Ja, maar dat hadden ze toen de tijd al moeten doen. Want je had eigenlijk als je de A7 als verbinding had genomen. En dan had je de ene kant van de A7 bijvoorbeeld bij. Dan had je Wochtum, Opmeer, Kocheland. Had je een aardige gemeente daar kunnen maken. Hè, richting als tegen Paul Verhoeren. En als je aan deze kant van de gemeente, van de A7 ook een gemeente maakt. Ja, be my guest. We wonen nog steeds in Enkhuizen. Alleen het wordt op een andere manier georganiseerd. Professioneler denk ik, beter. En op de duur ben je ook minder kwijt dan kosten. Zijn de mensen erg conventioneel dan eigenlijk in Enkhuizen? Nee, je moet gewoon de boodschap goed vertellen. Waarom je dat wil. Wat zijn de mogelijkheden en wat is de meerwaarde van bijvoorbeeld een fusie? Ja. Dus als Jan Franks in het college komt, dan gaat hij pogen om van bovenaf de fusie op te leggen of moet het toch van onderaf komen? Fusies doe je altijd van onderaf, anders dan is er geen draagvlak. Ten eerste gaat Jan Vroos het niet regelen, al zou hij al in een college komen. Daar gaat altijd de gemeenteraad over lezen, daar gaat de andere gemeenteraad over. Dan zul je ook je verhaal duidelijk moeten vertellen naar de burgers waarom je het doet. En als die draagvlak gecreëerd is, dan ga je met elkaar in gesprek hoe je het op een harmonische manier kan invlechten, zodat het daarna gewoon één gemeente gaat worden. Heb je als burgemeester in Kocheland wel eens artikel 15 moeten uitvoeren? Nee. En de Gooise Meren? Samen met de burgemeester? Nee, ook niet. Nee, want er is altijd toch wel een heleboel gemeenteraadsleden zitten soms met twee petten op, hè? Ja, klopt.
Maar wat je nu doet is tegenwoordig ook, iedereen moet de VOG overleggen natuurlijk. Dat is A, verklaring van omtrent gedrag en nevenfuncties. Dus je moet gaan kijken van wat speelt er. Wat je wel kan doen als burgemeester is, als je denkt van hé, jij hebt een belang bij een vereniging en het gaat over sport en noem maar op. Dat je zegt het is handig als je niet meedoet, het is een discussie. Laat staan dat je ook niet meestemt. Maar dan ga je gewoon het gesprek aan. Ik had het gisteren met Ronald Borteboer over de aansluiting naar de dijk en de nieuwe West-Frisiaweg, de N307. Je kwam toen met een voorstel, hè? Ja, samen met Nico Slachter. Er is er nooit wat van gekomen. Nee, omdat de doorrekening was 2022. En naar aanleiding van die doorrekening zouden ze kijken vanaf 2022. Wat is de capaciteit die dan over de West-Frisiaweg komt en de aansluiting bij Broekerhaven. En daarna zou verder gekeken worden of dat gerealiseerd kan worden. En dan zouden we achter bij de windmolens zouden we dan op de dijk aangesloten worden. En dan had je ook een heel mooi voorhoevenproject kon je dan maken. Stel, je wordt geen wethouder, maar je krijgt voorkeurstemmen. Ga je dan in de raad zitten? Ja, want anders moet je niet op een lijst gaan staan.